Mijn vader die heeft al een houtwerkplaats sinds ik een klein dropje ben. En natuurlijk als klein jongetje loop ik al vaak rond hier in de werkplaats met een hamertje, zelf dingen timmeren. En die liefde is eigenlijk alleen maar gegroeid. Ik zat gewoon in de communicatiebranche. Ik studeerde communication en multimedia design. En ik zou juist heel erg veel gaan doen met dat marketing gericht op manipulatie, zeg maar. Dus zodat je mensen kan verleiden dat ze bij je komen. En toen in die periode dacht ik echt van, nou, dat is echt heel fout eigenlijk. Je moet iets bijdragen en je bent maar zo kort op de aarde. Dan moet je iets goeds doen. Ik heb 2 zware operaties gehad. En in die tijd, weet je, dan ben je een tijdje uit de relatie. En dan maak je ineens kennis met een hele andere kant van het leven. Mijn ribbenkast was zeg maar zo smal dat mijn hart er niet meer goed tussen paste. Dus die was misvormd en die werkte niet meer naar behoren. Dus ze hebben met een soort ijzerconstructie mijn ribbenkast verbouwd, zeg maar, gerenoveerd. En nou, nu heeft mijn hart meer ruimte, waardoor ik dus meer zuurstof kan rondpompen, zeg maar. Ja, zo het? Ik ben echt een maker. Ik vind het fantastisch om dingen te ontwerpen en ze vervolgens ook echt uit te voeren. Dus ik heb eerst een aantal verschillende materialen geprobeerd. Ik ben een keer bezig geweest met een soort biobeton op basis van olifantsgras. Maar ik kwam eigenlijk ook gauw achter dat beton toch niet echt iets voor mij is. Niet echt mijn ding. En ik het toch mooier vond. Inmiddels hadden we een relatie en zij was eerst meer bezig met haar eigen ding, maar zij vond het ook wel tof om echt mij fulltime te gaan helpen met stadshout. Dus toen hadden we een relatie in business en in persoon. Nou, we zijn eigenlijk begonnen met, simpel gezegd, het redden van de gekapte bomen uit Leeuwarden en omstreken. Dus ja, de gemeente kapt natuurlijk jaarlijks bomen, omdat soms zijn ze ziek of ze moeten weg om een andere reden. En nou, wij vinden het gewoon super zonde, want de meeste bomen verdwijnen namelijk in de versnipperaar. Ja, het is eigenlijk natuurlijk een heel gek idee dat je van over de hele wereld hout haalt om je tafels en andere meubels te maken. Terwijl het hout uit je eigen stad gewoon weggegooid wordt. Waar is deze van? Martinusstraat ook. Ja, dat is voor de ouders van Edwin deze. Bonifatiuspark. Dat is Bonifatiuspark, ja. Ja. Oké, dit is Bonifatie. We beginnen eigenlijk altijd met een bomenpaspoort. Op ieder product komt een soort paspoortje en daarop staat welke boom het was, welke soort, waar die gestaan heeft, exact. Hoe oud het is geworden, wat het plantjaar was. Ja, want bijvoorbeeld nu hebben we ook allemaal hout van het oude Sint-Bonifatius Hospitaal. En mensen hebben daar natuurlijk herinneringen aan. Dat is een plek waar veel herinneringen zijn begonnen of juist geëindigd. En ja, mensen sturen dan ook hun persoonlijke verhalen omtrent die plek, zeg maar. En dan gaan wij dus voor die mensen ook dingen maken die passen bij die herinnering. En op die manier proberen we het ook persoonlijk te maken. En het is wel leuk dat mensen ook echt hun persoonlijke verhaal aan ons vertellen. Die ze hebben met de bomen bijvoorbeeld daar. En, ja, want de bomen zijn gewoon dingen waar mensen best wel veel herinneringen aan hebben. En ja, ze vinden het vaak fijn dat er dan nog iets mee gebeurt als die bomen er niet meer zijn.